het officieel natuurlijk net vrij, hè? Maar hoe oud ben je ook? 94. Dat zou je net zeggen. Nee, maar ik ben het wel. Nou, een patat op de achtergrond. Ja. Ja, dat is ook niet te geblazen. Ja, fantastisch. Pansje op een school, op uw camping, servies goed. Ja, dat is echt vakantie hebben. We hebben van de moment tot we nood alleen nog maar glimlachen op het gezicht, jongen. Wat hij ook krijgt. Ik heb een kroket en een... Jo woorden toen Ja. lever op in een frikandel speciaal. We gaan nog een frikandel. ja, heerlijk. Hier op een camping in Sint-Anne, maar een paar kilometer voort. Maar hoe viel het als vakantie? Nou, geweldig. Ja, echt, dat ben je mijn vakantie. Zo geweldig. Alle hulde van de dames, dit doet het voor me.